Als je programma's als Photoshop, InDesign, Illustrator of Premiere Pro installeert op je computer, dan doe je dat altijd via de Creative Cloud app. En je zal waarschijnlijk niet de eerste zijn die er dan achterkomt dat de taal van de programma's niet goed staat. Heb je bijvoorbeeld een Nederlandstalig besturingssysteem zoals Windows of Mac, dan zullen alle applicaties ook in het Nederlands worden geïnstalleerd. Heb je een Engelstalig besturingssysteem, dan worden ook vanzelf alle programma's in het Engels geïnstalleerd. En dat kan soms ook wel eens vervelend zijn, want als je bijvoorbeeld een Amerikaans besturingssysteem hebt, dan installeert hij alles in het Amerikaans Engels. En dan zal je zien dat alle maateenheden bijvoorbeeld niet kloppen, zoals bijvoorbeeld millimeters staan in pica's bijvoorbeeld, of dat soort gekke dingen. Of soms krijg je inches te zien. Nou, dat wil je natuurlijk niet, dus daarom is het het slimst om de applicaties in de goede taal in te stellen. Mocht je de programma's al hebben geïnstalleerd in de verkeerde taal, dan is het handigst om ze eerst eventjes te deinstalleren via de Creative Cloud app. Dat kun je doen door bij elk programma even op de bolletjes te klikken en dan op verwijderen te klikken. De Creative Cloud zal dan vanzelf de applicaties verwijderen. Als je dat gedaan hebt, kun je naar het kleine radar-icoontje gaan dat hier bovenin staat. Dan ga je namelijk naar de voorkeuren van het programma en daar kun je dus ook de applicatietaal installeren. Standaard kom je dan op het algemene deel terecht, maar daarna ga je naar het apps gedeelte. En dan moet je helemaal naar beneden scrollen. Het ligt er een beetje aan hoeveel applicaties geïnstalleerd zijn, maar als je dus helemaal naar beneden scrolt, dan zie je daar staan dat de taal van de te installeren taal bij mij nu op Engels staat. Stel je voor dat ik die naar Nederlands wil hebben, dan scroll ik hier een beetje naar beneden richting Nederlands. Waarschijnlijk staat die daar dus bij jou standaard al op. Maar vanaf het moment dat je nu op klaar klikt en je gaat terug naar de applicaties en je installeert ze weer, dan zullen vanaf nu alle applicaties weer in het Nederlands worden geïnstalleerd. De taal die ik dus zelf altijd kies is English International. Je hebt namelijk verschillende varianten van Engels, zoals je ziet in dit lijstje. Een aantal mensen zullen waarschijnlijk de Noord-Amerikaanse versie hebben, maar dan krijg je dus weer dat je al die inches en pica's en al gekke maateenheden krijgt. Dus het beste kun je kiezen voor English International. En dan vervolgens klik je op klaar en dan zie je dus ook gelijk weer alle applicaties die je vanuit hier weer kunt installeren. Vond je dit nou een handige tip? Vergeet je dan niet te abonneren op dit kanaal. Dan krijg je de volgende keer gewoon een berichtje als er weer een nieuwe video online staat. En dan zie ik je waarschijnlijk de volgende keer.